And the Spirit of the Lord is freedom. Woo! You know why I'm so happy? Because I see my future. I see my future. Omdat ik mijn toekomst zie. Whoa! Woo! I forgot everything now, my goodness. Ik heb alles vergeten. Where's that song? Waar is het lied? Brother, I love you so much, man. Ik hou van jou. The way you smile is enough for me. De manier waarop je lacht is al genoeg. It's so, I don't know. God will use you, man. God zal je gebruiken, man. Sorry. I interrupt Ik ontbreek het even. your service, but Jullie dienst. let me prophesy something. Laat me iets profiteren. God will use you, God zal je and God will gebruiken. take you nation to nation. En God zal je naar land brengen. And I see you En ik cross the sea. You cross the Je sea. gaat over de zee. Nation to nation, God will send you nation to nation. En God gaat je naar de landen For sturen. the glory of God. Voor de glorie van Prepare God. for it, prepare for it, prepare for it. This is a time for preparation. This is a time for preparation. Dit is een Hey! tijd van voorbereiding. 25 years ago, I was single. 25 jaar geleden was ik alleenstaand single. I approached some girl. En ik benaderde een They meisje. don't like me. En ze vonden mij niet leuk. Because I broke, you know, Want nobody ik was likes echt me, heel of course. blut. But after I found Jesus, Maar dat ik Jezus vond. I chased one girl, Ging ik achter één meisje aan. which is my wife now. Die nu mijn vrouw is. She's so beautiful. No, ze is she's zo still beautiful mooi. right now. Could En you ze is come here? steeds Could you heel come erg here, mooi. Kom please? hier. Please. That time I go near her En ik ging naar haar toe. and I said, "Do you love me? Ik zeg, hou je van mij? Are you crazy?" She Ben said, je gek, zegt zij. "Are you crazy?" Ben jij gek? I said, "I want to marry you." Ik zeg, ik wil met je trouwen. So I want to marry you. Yeah, you know the song. I said, "I want to marry you." Ik zeg, ik wil met je trouwen. She said, "I don't like you." Ze zegt, ik vind jou niet leuk. She didn't even smile, and En ze lachte niet eens. she didn't even think even a second. Ze dacht ineens een seconde over na. She said, "I don't like you." Ze zegt, ik vind jou niet leuk. And I went back home. En ik ging weer terug naar huis. I was crying before God. En ik huilde voor de Heer. Lord, she saw my appearance, but inside I'm a son of God. En Heer, ze zag hoe ik eruit zag, maar van binnen ben ik een zoon van God. I'm a child of God. Ik ben een kind van God. Lord, open her eyes Heer, open haar ogen. to see real things inside of Om de me. echte dingen in mij te zien. And after 1 month, En na 1 maand she gave me presents. gaf She's ze the mij een one. cadeautje. Hallelujah. Halleluja. She's the one who started it. I'm not. She started. En zij is toen begonnen. Ik was niet begonnen. She was. She said, David, Ze zei, I just David, want to give you some presents ik wil je een cadeautje on my geven. birthday. Op mijn verjaardag. I was shocked. Oh, En ik was helemaal in shock. Papa, you did it again. Papa, u heeft het weer gedaan. You did it again. Hij heeft het weer gedaan. Yeah, he did. Dat He is echt touched zo. her life. Hij heeft haar leven aangeraakt. You know, that time I was so black, and now a little bit white. Now I'm okay. En ook in die tijd was ik zo donker. I'm inside Donkerder white. Nu ben ik best licht. Outside brown, Ik yeah. ben aan de binnenkant wit en aan de buitenkant bruin. My wife, she's so white that time. En mijn vrouw was toen zo Now blank. she's a little bit brown because of me, you know, nu is ze after wat marriage, you know. bruiner door Mixed mij. blood, you know. Weet je wel, het bloed is vermengd. Burmese girl, Niet als Europese mensen. they're Meisjes so uit quick Burma. to slap, you Ze zijn know. heel snel om Once they get mad, klap pow! te geven als ze boos zijn. Not only one hand, sometimes, you know. Niet alleen één hand, soms 2 handen. She thought that I knew English very well. En dus zij dacht dat ik heel goed Engels kon And spreken. after service, she came to me. En na de dienst kwam ze naar me toe. Hello, are you Rhoda's son? En ze zei, hey, bent u My mom name is Rhoda. zoon van Rhoda? Are you Rhoda's son? Bent u de zoon van Rhoda? I said, yes. Ja. How are you? Hoe gaat het? You see, I know how En are die you? kende I said, ik. thank you, and you? En ik zeg, oh, fijn bedankt, hoe gaat het met u? And then she grabbed my hands. En toen nam ze mijn hand. And she go to a coffee shop. En ze ging naar de koffie. And she asked me so many questions. En ze stelde mij zoveel vragen. I guess that
She said, oh, blah, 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 blah. Ze praten. I don't even know what she's talking Ik about. weet niet eens waar ze het over had. I know yes and no only, so I said, ken- yeah, Ik no. alleen ja en nee. Zo ja, ja. Yes. Ja, ja, ja. No. No. And she realized that I don't understand English. En toen realiseerde ze dat ik helemaal geen Engels verstond. That time, En op die dag my savior came, which is my mom. kwam mijn redder, dat is mijn moeder. And my mom came, En mijn moeder kwam. and Auntie Agnes En tante Agnes in the coffee shop. in die koffiewinkeltje. Auntie Agnes said, Zei tante Agnes. Rhoda, Rhoda. I thought David know English. He doesn't know anything. Ik dacht dat David Engels kon. Hij weet helemaal niets. I was so Ik embarrassed. schaamde me zo. That day I cried and I went home. Op die dag huilde ik. Ik ging naar huis. Lord, I was so embarrassed in Ja, that ik coffee schaamde shop. mij zo in die koffie. Open Ja, the daarna eyes zongen of ze my weer het lied. heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. After 10 years, they Na keep 10 jaar singing that song. Open the Leven eyes ze of dat the... lied nog steeds zingen. After 10 years, Na 10 jaar. I went back to that. Ging naar de kerk. They sing the same song. En ze zingen nog steeds hetzelfde Open the liedje. eye. You haven't seen anything yet? Dus je hebt nog niks gezien? Come on, come on. They keep on singing that song. En ze bleven Open dit the maar zingen. eyes of my heart, Lord. They sing that song with Hetzelfde action. lied. Sometimes with action. Open soms the met actie. eyes of my heart. I want to see you. Ik wil u zien. 10 years already, they keep on singing that song. En ze zingen dat lied al 10 jaar. Their eyes are still blind. Open En the hun ogen eyes zijn of nog my steeds heart. dicht. I want to see you. Ik wil u I zien. want to see you. 40 years already. I want to 40 jaar nog see you. steeds. Jesus is coming soon. I want to Jezus komt snel, ik wil u see. zien. My wife always said, Mijn vrouw don't zegt shout altijd, when you preach. Don't shout. schreeuw niet als je spreekt. But I couldn't control. I cannot kan het control niet myself inhouden. Ik kan now. mezelf niet inhouden. Whoa. And Burmese culture, you cannot do like this on En the in de pulpit. cultuur in Burma kan ik dit niet doen op het podium. One day preach, I will show you one, people preach. Op een dag zal ik je laten zien hoe mensen spreken. Good morning, brothers and sisters. Goedemorgen, broeders en zusters. Our God is Almighty God. Onze God is een almachtige God. What a mighty God we Wat serve. een machtige God dienen wij. They don't even move. Ze bewegen niet eens. Say amen. Zeg amen. Glory be to God. Hallelujah. Glorie zij aan God, halleluja. That's the way they preach. En zo spreken zij. That's why denomination leader, they hate me very much. Daarom haten denominatieleiders Because mij I'm zo. preaching, I'm walking and Want dancing. ik loop en ik dans en ik ga het podium over. Because Want that song, I like it very much. Ik hou van het lied. There is freedom. And the spirit of the Lord is freedom. Woo! You know why I'm so happy? Because waarom I ik zo see blij my ben? future. Omdat I ik mijn see my toekomst zie. future. Omdat ik mijn toekomst zie. Whoa! Woo! I forgot everything now, my goodness. Ik heb alles vergeten.